Toen ik deze beelden zag, wist ik meteen één ding. Deze foto's wil ik zelf maken. Dus ik heb de Ivo. En een jaar later stond ik hier. Maar ik had geen idee wat me hierboven te wachten stond. Vandaag ga ik proberen de skyline van Den Haag zelf vast te leggen. Yo beste mensen, leuk dat jullie kijken naar weer een nieuwe video. En normaal gesproken sta ik op daken in Rotterdam. Jullie weten het zeker, vroeger was dat hartstikke leuk. Maar vandaag ben ik in, ja, voor mij onbekend terrein. Den Haag. Ja, Den Haag. Ik sta ook naast iemand die jullie nog niet kennen. Ik snap ook dat jullie willen weten wie Ivo precies is, dus vertel Ivo. Ja, nou ja, Ivo Mostert. En misschien kennen de mensen de fotograaf onder de naam Original Mostert. Dat denk ik wel. En ja, nou, net zoals jij woonachtig in Zoetermeer. En gek op landschap en stedelijk landschap. En ja, dit is voor mij een heel bekend terrein, een bekende stad. En ik heb een aantal keer per jaar geef ik een workshop op de Haagse Toren. En dan vond ik het leuk om vandaag met jou exclusief met z'n tweeën naar boven te gaan. We hebben Rogier gevonden. Rogier gaat ons namelijk binnenlaten. En ik heb heel veel dingen gehoord over de trappen. Over de Zo. trappen, ja. Het is 288 treden. Ja. Maar daar moet je je niet op focussen. Iedereen denkt, ik kom boven en die denkt de tijd van, oh, dat valt me hartstikke mee. Ah, oké. Dus het is niet dat we halverwege even moeten stoppen. Zeker wel. We gaan 4 keer stoppen onderweg. Dus, 4 keer stoppen. Als je op die bank gaat zitten, dan zit je op de oudste bank waar je waarschijnlijk ooit op hebt gezeten. Ja, we gaan. Want dit is een oude balk waar de grote klok aan heeft gehangen uit 1537. Dus deze balk komt uit, nou het staat er ongeveer 1541. En wat voel je? Heerlijk. Echt? Heel oud. Goed koud. Ja, dat zijn er 4 en die geven eigenlijk de tijd aan. Onze stadsbeheerder was toen in de toren aanwezig. En die hoorde ineens boem. En toen is die klepel hier dus naar beneden gevallen. Daar ligt hier ook nog een plakkaat. 1987, de 4e mei, de klepel viel. Het gat was groot, maar niemand dood. Nu is hij klaar met het melodietje en nu gaat hij dus nog 6 keer slaan met de linkerhamer. En dat is nog harder dan die van net. Oh. Maar dat overleef je wel hoor. Ik ben er al vaak genoeg geweest. Volgens mij wil jij gewoon achteraan lopen, omdat je langzaam aan kan lopen dan. Nee, je moet voor jou doen. Ja. Dit is hem. En dit wiel beweegt elke 30 seconden, dus daar moet je even naar uitkijken. Daar gaat hij. En dat is wel heel tof om te zien. Dan bewegen de klokken aan de buitenkant, dat is ook een klein beetje. Hier hangen de contragewichten, dus die doen het aansturen van de klok. En alleen het contragewicht wordt dus nog wel elektronisch nu opgeheven. Dit is dus zo'n wezen waar Rogier het net over had. Als je door het raam kijkt, dan zie je hem daar. En die wordt dus door dit apparaat verzet, zeg maar. Handig info. Kijk, gaat die. Had jij dit kunnen bedenken? Denk het niet. Ik ook niet hoor. Nou, daar gaan we dan. Rogier heeft natuurlijk een heel leuk verhaal verteld. Het is niet dat we alleen maar hiervoor komen natuurlijk. Nou ja, maar Nee, super interessant. Mag ook. Het is het verhaal, het zijn de mechanieken en het is het uitzicht. Heb je zelf een favoriet uitzicht eigenlijk hier? Want dit is mijn eerste keer dat ik hier sta. Ja. Heb je tips, aanwijzingen? Ik vind deze kant vind ik altijd heel mooi, Oké. omdat je alle ministeries heel mooi kan zien. Ja, Dus je ziet echt de binnenstad van Den Haag. ja, Op zich kent iedereen dit uitzicht wel. Ja. Wat ik daarom zelf eigenlijk het mooiste uitzicht vind, is meestal aan deze kant. ja, we gaan mee. Het westen, dus dat is waar de zon ondergaat. Ja. Bovendien kan je hier dan ook de zee zien. En soms als het hier windstil is, zo met de zon, dan denk je, hier wil ik nooit meer weg.
Maar je hebt hier geen bed gezet, toch? Nee, dat is, dat staat op mijn bucketlist. Nou, dat is wel leuk, want daar zo, staat Ivo zijn auto en daar hebben we net natuurlijk de intro opgenomen. Wat vind je ervan, Ivo? Want jij bent hier al een paar keer geweest natuurlijk. Ja, zoveel plekjes hebben we denk ik niet in Nederland waar je op deze hoogte zo centraal in een stad, een historische stad, foto's kan maken. Ja, dat dit klopt. uitzicht Ja. ook. Ja. Ja. En wij hebben geluk dat we hier mogen staan, toch? Zeker. Ja. Dus ja, nu wachten tot het zonnetje een Zak. beetje zakt. Ja, ik hoor net dat daar Rotterdam is, dus daar gaan we natuurlijk even naar kijken. Het is mijn stad. Even kijken. Ja, zeker. Tussen die twee torens in. Ja, tussen die zwarte Oh, top. mooi joh. En als je deze Boekhorststraat helemaal doortrekt tot aan de horizon, dus Ja. niks van dat groene spitsje, zie je ook de Euromast staan. Helemaal op de horizon. Oh ja. Zie je hem? Ja, zeker ja. Leuk. En je kan helemaal rondom lopen. Het is echt super tof. De zon staat nu gewoon nog veel te hoog, dus die foto's komen straks wel. Maar het is even genieten van Den Haag. Het is wel de stad van Ivo. Ik zeg Ivo, misschien moet je even vertellen wat waar is. Want anders weten we het ook niet. Wat wou je vertellen? Oh nee, ik wilde je een aantal gebouwen vertellen. Daar is het Vredespaleis. Ja. Rogier heeft ook al een aantal dingen verteld. Hij is de Koninklijke Stallen daar zo, met die mooie punt, als je het een beetje goed kan zien. Wat ik hier heel chill vind trouwens, is je kan binnen gewoon je spullen laten liggen en af en toe even je spullen uit je tas pakken en dan weer naar buiten. En je zal ook zien, buiten, dit is gewoon steen. Dus als mensen naast jou een beetje stampen of zo, maakt het allemaal niet uit. Want je hebt best wel een stevige ondergrond. Ik zag net dat Ivo een beetje zenuwachtig werd, want de zon is blijkbaar heel mooi nu. En ik was wat bezig met timelapse en zo. Ik heb mijn camera daarbij gepakt. Ik denk dat we ook maar eens gaan kijken aan die kant. Wat denk ik wel handig is, straks gaat het licht ineens heel snel. En dan zie je mij misschien een beetje rennen of weet ik veel, omdat ik heel snel wil doen. Ja. Wij staan hier nu op een prachtige hoogte. Ik heb net al verteld dat het super fijn is dat dit bijvoorbeeld niet beweegt. Hè. Dat als andere mensen stampen, dat jij lekker je statief gewoon kan blijven gebruiken. Maar het goede nieuws is, andere mensen kunnen natuurlijk ook naar boven. En dat is via Ivo. In samenwerking met Met Den Haag. Ja, Dagje Den Haag. Ja, Dagje Den Haag. Ja. Dus Rogier van Dagje Den Haag. Ja. Dus wat moeten mensen dan doen? Stel iemand zegt ik wil een workshop op die hoogte. Ik wil ook zo'n skyline foto. Wat moeten ze dan doen? Nou ja, workshops organiseer ik samen met Dagje Den Haag Ja. en met Super Holland. Dat doen we een aantal keer per jaar, dus wees er op tijd bij zou ik zeggen. En dan kan je genieten van een mooie zonsopkomst of een zonsondergang, dat wordt afgewisseld. Mocht je daar niet aan willen deelnemen, maar je wil wel gewoon genieten van het mooie uitzicht of een hele mooie rondleiding van meer willen weten van de Haagse Toren. Ja, dan kan je, wat is het, 4 keer per dag omhoog? Ja, in het weekend 4 keer per dag. Ja. Donderdag en vrijdag vaak ook. En dat is ook de reden waarom Rogier zo snel ging net. Ja, ik heb het nog vaker gedaan. Ja, precies ja. Ja. Maar eigen tempo. Ja. Maar het is eigenlijk voor iedereen dus ook al, je moet natuurlijk wel een beetje goed te been zijn. Maar het is in principe voor iedereen te doen. Je stopt een paar keer natuurlijk ook voor uitleg. Ja. Ivo was wel een beetje aan het hijgen, maar goed dat... Ik heb nog nooit iemand horen zeggen dat het tegenviel. Het valt altijd mee. Ja. Ja. Oké, nou. Dus naar Super Holland. Super Holland of naar mijn eigen website, Original Mosterd, maar op alle socials zal je de aankondigingen voorbij zien komen. Ja. Maar meld je aan bij Super Holland of check mijn website en socials, Original Mosterd. Oké. En dan ga zeker mee. Ja, nou, ik vind het aanraden. Ik ben wel blij. Zeker als de lichtjes straks aangaan. Ivo liet trouwens net echt een mooie panorama zien. Misschien zie je hem straks nog terug, maar chapeau. Blauwe uur. Blauwe uur. Dankjewel. Ja. Ga genieten. Er is ook een Instagram van de Haagse Toren met alle foto's die er zijn gemaakt. Yes. Ja, jullie zijn super trots en dat is terecht natuurlijk. Mocht je hier komen en foto's maken,
Tag ze op Instagram en het wordt zeer gewaardeerd. Tot ziens. Kijk, het mooie is wel, als je zo'n saaie lucht hebt, dan is het heel goed om zeg maar weinig lucht te nemen. Zeker. Dus dit is echt top. Inmiddels begint het wat donkerder te worden. Je ziet al wat blauw, dus dat is fijn. Dit is ook niet de kant waar de zon onderging. Dus daarom is het hier eerder blauw. En Ivo die is al bezig. Ivo wil heel graag een panorama schieten met zijn 70-200. Begrijp ik heel goed. Ik ga eerst beginnen met mijn baby. Vind ik het een beetje mijn 12 mm tot 24 mm. Ik ga daar wat wijde shots van maken. En daarna ga ik wat meer inzoomen met mijn 100-400. Dus ja, ik moet nu wel een beetje gaan rennen, denk ik. Van vanmiddag, dus dat ik gewoon een versie ben. Oh, Absoluut. ik ben je even komen, jongen. Ja, ik vind dit toch echt mooi hoor zo. Ja, dit is niet gek, hè? Ik heb mijn foto's gemaakt met mijn 12 mm Ivo. Ik ga de 100-400 erop zetten. Standaard. En dan ga ik even kijken wat Ivo precies doet. Want die is hier vaker geweest. Dus ik ga even afkijken. Mag dat? Tuurlijk. Oké. Ivo is zo makkelijk. Ik ben zo blij daarmee. 1 keer, nooit meer, hè? 1 keer nooit meer. Oké. 1 keer Nou. nooit meer. Oké, inmiddels is het echt donker geworden. En is het bijna alweer helaas tijd om te gaan. Ja, ik probeer altijd nog het maximale eruit te halen. En Ivo zegt, joh, ik heb honger, laten we nou alsjeblieft gaan. Gaan we gaan. Ja, dus kijk, mensen die mij echt goed kennen, die zullen hier ook om gaan lachen. Ik heb altijd een broodje pindakaas bij me. Dus ja, en dat had ik nu ook. Dus, Goeie tip. Ja, dat is misschien de grootste tip van deze video. Neem je eigen broodje pindakaas mee. Ja, en voordat je omhoog gaat, even naar het toilet gaan. Oh ja, dat is een hele goeie, want boven is natuurlijk geen toilet. En dan kan je natuurlijk over het randje hangen, maar ik zou het toch niet doen. Ja, precies. Dus ik rond hier af en dan ben ik bang dat we weer 280 treden naar beneden gaan. 288. 288, kijk, zie je? Ivo wil nog iets kwijt. Hij is heel trots namelijk. Want Het geheim van de Haagse Toren. het allergrootste geheim, nog groter dan al die dingen die gebeurd zijn in 1500 en zo. Want dat is... Er hangt hier in deze mooie toren een foto van mij. Ja, nou ja, dat had je niet verwacht natuurlijk. Dus, Dat is geheim. de mensen Schrijf weg, maar nu Ja. weet iedereen het. Ja. Ja. Maar Ja. heb je hem wel eens gezien? Ik heb hem zelf nog niet gezien, maar het is een mysterie, maar hij schijnt hier te hangen. Maar hoe is hij daar gekomen dan? Ja, dat is... Oké. ja. Nou ja. Sommige dingen moeten geheim blijven, denk ik. Ja. Geloof het of niet, we zijn weer beneden. 288 treden zijn we naar beneden gegaan. Dus, Op en af. Op en af, ja. Ja, wij zijn ongetraind. Hè. Wat vind je ervan? Ik vind het altijd wel. Niks gedaan, toch? Nee, ik vind het prima. Ja, wij ook, ja. Uit het. Ja. In ieder geval, ik heb echt een leuke avond gehad. Ik heb geweldige foto's kunnen maken, denk ik. Jij ook. Jij bent ook blij, denk ik. Zeker. Rogier, hartstikke bedankt voor je tijd en voor je informatie die je hebt gedeeld. En Anytime. namens Ivo voor het bolletje, wat was het? Krentenbol. Krentenbol. Is ook wel handig, toch? Zeker. Ja, dus bij deze bedankt. En ik denk Ivo gaat je sowieso vaker zien. Zeker. Ja. En we hopen ook heel veel nieuwe mensen te ontmoeten. Ja, precies. Ja. Dus nogmaals, ja, goeie van jou. Wil je dit zelf ervaren? Wil je mee? Ga dan contact opnemen met Ivo Ja. of bij Super Holland. En wil je gewoon overdag meer informatie over de Haagse Toren? Ja,
Ja, dan kan je bij Rogier, Dehaagsetoren.nl of de Instagram @dehaagsetoren. ja, vanuit Ga Den Haag. Ja, dagje Den Haag. Dagje Den Haag. Ja, dus nou ja, ik zou zeggen, ga het vooral doen en tot de volgende keer. Ciao. Ivo had natuurlijk geen eten bij zich en kijk eens waar we uiteindelijk toch beland zijn. Dankjewel Ivo. Alsjeblieft, man. Voor de afsluiten toch? Topavond. Ja, dus onze avond is eigenlijk afgesloten, maar ook weer niet. Dus nou, mooi. Eet smakelijk. Eet smakelijk.